moet wel inzoomen. Maar dus... Kruimeldieven. Mist er weer zo'n kant. En zo komt het allemaal in het huis. Maar het is geen tegel hetzelfde ongeveer. Dus. Hoeveel van dit soort shirtjes heb jij inmiddels? Veel. Ja, daar gebruiken we 3 minuten van. Ja. Oh, maar met dit bloemmotief had ik het nog niet. Nee, hè, met deze speciaal. Nee, maar zonder dit kind dit ook niet. Nee, dat is zo.
cadeau.